No. Is that due to the wind? Yeah. You see? Ploop. And now he's up again. You see? You saw him. Charles. You saw him. Ik ben Charlie en ik heb een reisbureau dat mensen kennis wil laten maken met echte Afrika. Zuid-Afrika bijvoorbeeld. Het heeft veel meer te bieden dan Kaapstad en Kruger. En met mijn ouders als keurmeesters ga ik op zoek naar nieuwe routes. Is Off the Beaten Track Afrika geschikt voor de young hearted? In deze route reizen we af naar de Wild Coast. Hier bij Canton on Sea. Hier starten en eindigen veel mensen hun Wild Coast roadtrip. Het is voor ons een beetje een transit town, maar je kan hier wel hartstikke veel leuke dingen doen. Waaronder Aldo Elephant Park bezoeken, dan kun je de Big Five spotten. Je kan de ruige stranden die hier achter liggen, de ruige stranden van Canton on Sea bezoeken. Of je kan een boottochtje maken op deze rivier, vol met birdlife. En we hebben een hele leuke accommodatie gevonden op ook weer een farm, een pineapple farm dit keer. Dat gaan we jullie laten zien. Hier in Canton on Sea. Canton on Sea staat bekend om zijn ruige, ongerepte stranden. En je ziet het, een keurig mooi strandzand, lekker zacht voor de voeten. Er is bijna niemand hier. Genoeg geduld? Denk ik wel, toch? Kijk maar gewoon. Zoals jullie weten houdt mijn moeder van vogelen. En laat er nou een rivier door Canton heen stromen die barst van de vogeltjes. We gaan met een bootje langs de oevers varen in de hoop wat te spotten. Oké, man, opletten. Bootsafari. We zijn aan het beurden hier op de Boesman rivier. Je kan hier ook wildlife spotten, want aan je linker en rechterzijde zitten game reserves. En we gaan voor de Malachite Kingfisher. Het bootje heet Malachite. En de Giant Kingfisher. We've got our indigenous cycads in this bush, which haven't changed in terms of evolution since the days of the dinosaur. This is the way it was 1,000 years ago. This is exactly what we would have seen. Ik hoop iets wat bijzonders te zien. Malachite. All the houses here, they are holiday houses. Kijk, hij houdt niet van vogels, zij wil nu. Hij houdt meer van de architectuur. Hij houdt niet van de architectuur. Loopt er zo doorheen, zitten wij hier vogels te kijken en alles wordt weggejaagd. No, is that due to the wind? The pied kingfisher. Yeah, you see? Ploop. And now he's up again, you see? You saw him? Charles, saw it? It's the bee again. It's the pied kingfisher. Yeah, maybe again. Na de bootsafari rijden we 10 kilometer het binnenland in om bij een lieve mevrouw te slapen die net als ik ook in Kenia heeft gewoond. Ze runt met haar man een ananasfarm. Hi, Charlie. Hi, Charlie. Nice to meet you. I'm Charles. Charles and Charlie, that's yes. Okay, easy enough. Hello, Sita. Sita, nice to meet you. Uit de veren geen tijd te verliezen. Het wildlife gaat schuilen en slapen als het te warm wordt. We zijn hier bij Aldo Elephant Park, iets wat toeristischer park, maar je kan hier in zonder dat je in het park slaapt en je kan hier de Big Five spotten en het zit op de Garden Route. Ga nu wildlife spotten op safari. Oké. Je kunt ook prima met je eigen huurauto het natuurpark in. Het is een heel overzichtelijk park. Voor een betere ervaring kun je ook een park ranger boeken die dan gezellig bij jou in de auto komt zitten en helpt met spotten. Het park is schijnbaar staat bekend om zijn dankbeetles. Die steken de weg over. Ik kan jullie heel veel interessante feiten over de dankbeetle vertellen. Dat zal ik ook even doen. Ze kunnen 10 keer hun gewicht vooruit rollen. En ze laten zich leiden door de galaxy. Ze kijken omhoog naar de sterren en zo weten ze de route. De eerste van de Big Five, de buffalo. We weten alle de Big Five, maar we weten niet alle. Vroeger, toen men nog jaagde op deze dieren, waren dit de grootste trofeeën. De buffalo, de leeuw, de leopard, de olifant en de neushoorn. Omdat ze eigenlijk het gevaarlijkst waren om op te jagen. Maar we hebben dus de buffalo. Check. Aldo werd in 1931 opgericht als toevluchtsoord voor de 11 overgebleven Afrikaanse olifanten in dit gebied. Een succesvolle missie, want vandaag de dag leveren in Aldo maar liefst 600 olifanten. Als enige nationale park aan de Garden Route waar groot wildlife te spotten is, is Aldo toch echt je beste optie voor een self-drive safari.
valreep nog meer olifanten. In de Zuid-Afrikaanse winter is het trouwens minder dicht begroeid en kun je het wild beter spotten. Al met al een leuk park, maar overwegen ook de private game reserves hier in de omgeving voor een luxe safari experience. De Wild Coast route zit erop. In de volgende serie gaan we een nieuwe route testen. Kun je off the beaten track gaan op de Garden Route? We trappen deze kweesten af met de Baviaanskloof. We're trying to look for the hidden gems and the new kids on the block. So yes, that's us! Yay! Vond je dit een leuke video? Klik dan hierdoor naar de volgende. Wil je een ander land zien, een andere serie? Klik dan daar. Vergeet niet te subscriben. Hier is de website Safari Gemma. Hope to see you soon in Africa.